Ik heb een muziekuitgeverij en platenlabel. En ik doe af en toe wat management en talent scouting. Ik heb een eigen bedrijf, Clemens van Bracht Producties, daarnaast. Ik heb in het verleden altijd een platen- en cd-winkel gehad, maar al sinds 14 jaar daarmee gestopt. Omdat die handel, en dat is wel bewezen tot op de dag vandaag, nu niet meer rendabel is. En ik heb dus die productiemaatschappij. Ik ben als presentator ook wel aan het werk op festivals, grote evenementen, kleine. In mijn netwerk lever ik muziekartiesten. En ik ben eigenlijk, mijn passie is altijd geweest vroeger, en dat heb ik sinds 2 jaar weer opgepakt. Ik ben DJ. En ik draai onder de naam DJ Clemens 2 concepten. En dat is 60 en 70 jaren muziek, ook met veel vinyl. En ik heb een concept lounge muziek, wat ik doe. Waar ik ook erg veel verstand van heb. En wat ik heel graag doe. Dus ook een van mijn passies. Ik draai nu in Waalwijk op 2 locaties. De eerste zondag van de maand altijd 60s, 70s. Voor een uiteraard wat ouder publiek. Ja, het is een geweldig feest altijd. En lounge doe ik in een speciaal concept in een andere tent weer, waar het een beetje een hoger niveau ligt. Waar die muziek helemaal, want lounge is natuurlijk een aparte stijl wel. Voor mensen, die draai ik daar. En ja, maar dat doe ik in Waalwijk. Op dit moment heb ik een nieuwe student waar ik mee bezig ben, Twan Havenkamp. Maar die is nog onbekend. En voor de rest op dit moment even niets. Want ik heb even besloten om een maandje of 2, 3 even eens goed te gaan nadenken over de toekomst, de business enzovoorts. Maar ja, daarnaast heb ik natuurlijk nog steeds een zakelijk belang in Guus Meeuwis. En uiteraard doe ik bij ons bij de Deurzakkers ook alle zakelijke dingen. Ik ben even aan het nadenken over de invulling van... want het is gewoon een hele leuke business, alleen hij is ontzettend veranderd. En helaas worden er bijna geen cd's meer verkocht. Maar ik ben gewoon altijd aan het zoeken en aan het kijken en ook aan het talent scouten. Dus op een gegeven moment kom ik wel weer iets tegen, denk ik.